Er zijn weinig dorpen in Nederland te vinden die zo welsprekend door hun naam aanduiden waar ze liggen. Stad aan het Haringvliet ligt, inderdaad, aan het Haringvliet. Stad of stade betekende een drooggelegen plek aan het water. In 1527 werd door Andries van Bronkhorst, baljuw van Den Briel, opdracht gegeven dit gorst te bedijken. Zo is Stad aan het Haringvliet ontstaan. Het dorp ontwikkelde zich vanaf het water. De molendijk werd de toegangsweg tot het dorp. De molen De Korenaar aan het begin van deze dijk is een grondzeiler en dateert uit 1746. De Voorstraat is het oudst. Sommige gevels wijzen op een bouw in de 17e eeuw. Hier vinden we ook het oude gemeentehuis en het onderkomen van de vroegere motorspuit van de brandweer en de winkel van Piet de Kapper. Aan het eind van de Voorstraat staat de kerk, die oorspronkelijk dateert uit de 16e eeuw, maar in 1898 geheel afbrandde. De ligging aan het water houdt in dat het dorp beschikt over een kleine haven die uitmondt in de rivier. Hiernaast is een grotere jachthaven gelegen.